Ik heb hier, kijk of het op beeld past. 1 clown. 2 clowns. 3 clowns. Die clowns, dat is even iets verder uit elkaar, ik zie dat het ook al op beeld, hebben allemaal een toeter. Deze doet niks. Deze ook niet. Deze wel, wacht eens, ik hem even naar midden. Wacht, het is makkelijker. Zo. Dus deze, ik heb een beter overzicht houden, doet wel, deze doet niks. En deze ook niet. Dus het idee is dat je deze volgt. Let op. Hop. Hop. Waar is de clown? Met de werkende toeter. Ja, je hebt waarschijnlijk goed opgelet. Hier en niet hier en niet hier. Oké. Okay. We maken het moeilijker, let op. Je zou natuurlijk een schermpje voor kunnen zetten, je zou van alles kunnen verzinnen. Zo, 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 zo. Waar staat de clown met de werkende toeter? Hier? Nee, hij staat inderdaad. Aan deze kant. Dus deze is het even niet, ik ga hem even weg, is makkelijker. Dus dit is de clown met de werkende toeter. Deze niet, deze. Nou, die kun je wisselen nog, wat je wil. Je kan deze routine zo lang maken als je wil. En uiteindelijk is dit niet de clown met de werkende toeter. Dit niet de clown met de werkende toeter. Maar deze. Het komt erop neer dat je zelf bepaalt welke clown kan toeteren. Dat is het hele idee. Deze truc heet de Music Clowns. Erg mooi gemaakt. Staan ze 40 centimeter hoog. Is van kunststof gemaakt. Is niet van hout, van kunststof. Licht in gewicht ook. Met de toeters erop. Kosten €149. We hebben ze met geel haar momenteel en met rood haar. In principe kun je niet kiezen omdat het gewoon ligt wat we... geleverd krijgen, maar mocht je een voorkeur hebben, kun je het altijd vragen. Als we het hebben, dan kunnen we het sturen. Dus dit zijn de Music Clowns met geel haar of met rood haar voor €149.